Ik ben echt niet waar ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon. In Jippe's topjobbers dus de spannende beroepen. Misschien zit er wel gat voor dichtbij. Kijk maar naar Jippe Tippe topjobbers. Ja jongens en meisjes, je weet dat mijn opa dat het de oude taaien is. Ja, en ik wil eens wat meer weten over een ouderencentrum. Ja, en daarvoor ben ik naar Heids gegaan, naar een ouderencentrum Beek en Bos. En ik wil wel eens wat weten over de medewerkers die daar werken en die oilu allemaal verzorgen. Hallo, ik ben Jippe van de Kinderkraam. En ben besticht dan, hè? Goedemorgen, ik ben Yvonne Verstappen. Ik ben 25 jaar en ik werk hier Beek en Bos als verzorgende. Maar dat doe ik natuurlijk niet alleen. Hier werken ongeveer 75 verzorgenden en die wonen hongerd opa's en oma's. Zeg Yvonne, toen moest me eens vertellen waarom dat je eigenlijk hebt gekozen voor een verzorgend beroep. Mijn opa en oma die hebben vroeger ook altijd helemaal te werken en ik vind het gewoon heel belangrijk dat die ook goed verzorgd werden in het verzorgingshuis. En ik zal je nog eens wat anders vertellen. Ik vind het hartstikke leuk om met ooi mensen te werken. Kunt je me ook eens gaat vertellen over de dagelijkse werkzaamheden? 'S Morgens beginnen we met de mensen verzorgen, douchen, aankleden, de haar kemen, de tang poetsen. Dan maken we een boterham voor ze. We doen ook de pilkjes uitdelen, want heel veel mensen gebruiken natuurlijk heel veel pilkjes. Of zo wie nu, dan ga ik een stukje met oma boeren wandelen en samen naar de geitjes kijken. En zo zijn we hier de hele dag bezig met de mensen verzorgen. Tja, dat is allemaal leuk en aardig, maar wat hebben ze nou eigenlijk voor moeten leren? En na de basisschool ben ik naar het VMBO gegaan. Daar heb ik 4 jaar gestudeerd toen. Toen ben ik daarvoor geslaagd. En toen ben ik naar Remund gegaan, naar de helpende verzorgende opleiding. Dat heb ik 2 jaar gedaan. Ben ik daarvoor geslaagd. En toen ben ik naar verzorgende doorgestruimd. En dat heb ik nog 2 jaar gedaan. En toen was ik klaar. En toen ben ik hier begonnen met werken. Zeg Yvonne, waar zijn we nu weer terechtgekomen? Wat ben je aan het doen? Nou, Jippe, we zijn hier op de Zusterspost. En hier doen we administratieve werkzaamheden, zoals werkschema's maken, de dagplanning. Afspraken met huisartsen, want die komen hier natuurlijk ook heel veel. Met die oude opa's en oma's natuurlijk allemaal. Ik heb nog een andere heel belangrijke vraag. Zijn er ook minder leuke kantjes aan dit werk? Ja, Jeppe, er zijn ook minder leuke kantjes aan het werk. We werken hier met oude mensen. Van 90, 95 en zelfs 100 jaar. Ja, en die mensen gaan ook een keer dood. En dat zijn minder leuke kantjes, want we hebben natuurlijk een goede band met die mensen. En dan is afscheid nemen heel erg zwaar soms. Ik ben even op bezoek gegaan bij oma Boerne uit Neer. Ja, die zit hier ook, die woont hier. Ik wil gaan weten over die verzorgsters. Zijn die ook echt aardig? Yvonne buitengewoon, ja. En die andere meisjes ook allemaal. Heel fijn op de afdeling. Prachtig. Wat zijn ik daar voor het lekkers? Botterbabbeliers? Voor wem zijn die? Voor de kinderen en kleinkinderen en achterkleinkinderen. Maar wilt je er een hebben? Wat is dat, Jippe, toch een slok naast? Als de kinderen thuis voor de televisie later ook verzorgende willen worden, is er nog werk voor in de toekomst? Maar ja, Jippe, hier is werk genoeg. We kunnen hier altijd goede mensen gebruiken op Beek en Bos. Wil ze hier soms ook komen werken? Nee, Yvonne, maar ik heb wel ontzettend veel bewondering voor uw werk. Ja, en dan heb ik nog een vreugdje. Mijn opa, dat kent ze, hè? Dat is de oude taaie. Ja. Nou, dat is soms knap lastig. Kan de over een tijdje ook hier in dit oudere centrum komen wonen? Maar nee, Jippe, de oude taaie van dicht, dat is toch nog hartstikke vitaal. Dat kan nog hartstikke goed. En ik wil dat ze nu eigenlijk naar huis gaan, want je bent nog hartstikke druk. Ik vond het hartstikke leuk dat ze er was. En tot ziens. Anja! Ik ben echt niet waar ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon.